In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met nieuws over Celicor, want de vakbonden willen een garantie over het vuilverwerkingsbedrijf. Sinds vorige week zijn er namelijk gesprekken tussen de vakbonden, de overheid en het bedrijf zelf. En volgens de vakbonden mag er niemand ontslagen worden. Dat is een harde eis van de vakbonden. De overheid op haar beurt heeft ook wat harde woorden gebruikt, want er is een begroting ingediend van 40 miljoen en de overheid vertrouwt die cijfers niet en zegt dat er maar 22 miljoen is voor het vuilverwerkingsbedrijf. Dat beloven nog hete onderhandelingen te worden. De Extra schrijft er vandaag over. Het Enja-rapport wordt onderzocht. Dat heeft de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen, gezegd tijdens een persconferentie met het Caribische pers. Het ging om een virtuele persconferentie. Centrale Bank, Curaçao, Sint Maarten hebben een akkoord gesloten om de komende 30 jaar geld apart te zetten, zodat de gepensioneerden bij Enja hun pensioenen blijven houden. Het College Financieel Toezicht heeft dat akkoord ook goedgekeurd in de zin van als het zo wordt uitgevoerd zoals het staat opgeschreven, hebben ze daar geen problemen mee. Nu gaat Nederlandse experts het rapport bekijken en binnen enkele weken hoopt de staatssecretaris met een antwoord te komen of de vraag of de voorstel, zoals dat nu op tafel ligt, deugdelijk en financieel verantwoord is. Pas dan weten we of het akkoord daadwerkelijk kan worden uitgevoerd. 2 miljoen voor ABC Busbedrijf. Gisteren heeft de minister Charles Cooper een mooie brief overhandigd aan de directeur van ABC Busbedrijf. Die krijgt 2 miljoen gulden en daarmee moet hij 5 nieuwe bussen kunnen kopen. 15 bussen van ABC Busbedrijf zijn dringend aan vervanging toe, maar zoveel geld is er niet. Maar Charles Cooper is blij dat er in ieder geval 2 miljoen kan worden overgemaakt voor de investering van nieuwe bussen dit jaar. Wel of geen bezoek aan het Toema Festival. Het was daadwerkelijk even een punt van aandacht tijdens de begrotingsbehandeling van het parlement. Zoals bekend staan die deze week op de agenda. 5 dagen lang uitvoerige gesprekken met de ministers over de begrotingen. Maar eerst ging het nog over of dat wel een goed tijdstip is, omdat de parlementariërs daarmee niet naar het Toema Festival kunnen gaan. Tijdens een discussie bleek dat de parlementariërs natuurlijk zelf verantwoordelijk zijn hoe snel het werk gaat. En zeker voor vrijdag, de finale van het Toema Festival, hoopt men om 5 uur 's middags klaar te zijn, zodat degenen die willen gaan daadwerkelijk nog kunnen kijken naar het grootste muziekfestival van het eiland. Dak weggewaaid door wind. Ja, dat is een hele vervelende situatie. Gisteren bij de Montjeweg, daar is het dak van een huis afgewaaid. Ook de kabels van Flow zijn meegegaan. Er is meteen reparatie geweest, maar het geeft aan dat het hard waait op Curaçao. Er is ook voor vandaag weer een code geel afgekondigd. Dat betekent dat vooral bij de zee aan het noorden en oosten van het eiland de zee heel ruw is. Onbemand vliegtuig MQ-9 verlaat Curaçao. Na bijna 2 jaar gestationeerd te zijn op Curaçao vertrekt het onbemande vliegtuig MQ-9 deze maand naar Roemenië. Daar gaan ze werken aan de verdediging van de NAVO-oostflank. De toestellen worden ingezet om inlichtingen te verzamelen langs de oostgrens van het verdragsgebied. Op 12 januari heeft de MQ-9 zijn laatste vlucht gevlogen voor Defensie in het Caribisch gebied. Zoals bekend was het voor 2 jaar lang de thuisbasis hier Curaçao voor het onbemande vliegtuig. En dat had vooral te maken met de gunstige weersomstandigheden en waarmee er daardoor getraind kon worden met het vliegtuig. Nog steeds geen nieuwe gezaghebber op Bonaire. Ook dat was een bijdrage van de staatssecretaris. Die gaf aan dat er een sollicitatieprocedure is geweest voor een nieuwe gezaghebber na het vertrek van Edison Reina. 2 mensen hebben het hele traject doorlopen, kwamen ook zeg maar in de laatste fase, maar beide hebben zich teruggetrokken. De staatssecretaris gaf niet aan waarom, maar wel dat het vervelend is omdat nu het hele traject van voren weer moet worden begonnen. En het is belangrijk dat Bonaire een gezaghebber heeft. Tot die tijd
blijft de huidige interim gezaghebber gewoon de taken waarnemen. En voordat we naar de break gaan, nog even over de uitzending van gisteren. Toen meldden we een bericht over het sluiten van de keuken van Greenhouse in Santa Maria. De beelden die daarbij werden gezien waren algemene beelden en gingen dus niet over de keuken van Greenhouse. Bij sommige mensen ontstond de indruk dat die dermate vies was, zoals op die beelden te zien was. We gebruiken algemene beelden, hebben dus geen beelden gebruikt van de keuken van Greenhouse zelf. Dit ter verduidelijking. Even na een break zijn we zo weer terug. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Kosovo. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Kosovo, Hess 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. We gaan weer even naar de staatssecretaris, want die gaf aan waarom er nu pas daadwerkelijk gekeken gaat worden in Nederland naar het hoofdlijnenakkoord rond Enya. Staatssecretaris Van Huffelen. Inmiddels hebben wij het bestuurlijk hoofdlijnenakkoord ontvangen. Dat hebben we ontvangen vanuit Curaçao en Sint Maarten, met ook de beoordeling van het CFT daarbij. Ik ben natuurlijk ontzettend blij dat de partijen eruit zijn gekomen. Ik ben ook blij dat er een positief advies is van het CFT, met natuurlijk wel een aantal thema's en vragen daarbij. En dat betekent nu dat het aan ons is, onze experts, om dit hoofdlijnenakkoord te bekijken. Dat gaan we zo snel mogelijk doen, want wij willen natuurlijk zeker weten dat we ook met dit akkoord kunnen instemmen. We gaan experts vanuit Nederland zijn aan de slag, nemen ook contact op met de technische commissie op Curaçao om nog vragen te stellen. En als het dan vervolgens door ons ook als degelijk en deugdelijk wordt beoordeeld, voldoende realistisch en duurzaam, dan zou dat ook betekenen dat we voor Curaçao, want voor Sint Maarten was het al een meerjarige herfinanciering, kunnen afspreken van de COVID-lening met de lage rente. En dat geldt dan ook in vanaf het moment dat wij het voorstel hebben ontvangen. Ze hoopt binnen enkele weken een uitslag te kunnen geven en legde ook uit dat eerder Nederland geld had aangeboden om te lenen, maar dat Curaçao en ook Sint Maarten ervoor hebben gekozen het op deze manier, dus zonder lening van Nederland, te regelen. Het feit dat Nederland nog niet eerder het hoofdlijnenakkoord heeft gekregen, lag aan het feit dat Curaçao en Sint Maarten snel tot een akkoord wilden komen. Nou, nog even verder met de staatssecretaris, want ik stel daar de vraag in hoeverre het daadwerkelijk een zorg is dat er wellicht in een nieuwe coalitie een partij aan de macht komt die helemaal niks met Antillen heeft, zoals onder meer de PVV altijd heeft aangegeven in haar partijprogramma. Of het waar is of niet, dat weten we niet, maar in ieder geval zegt de staatssecretaris dat het zorgelijk is dat er dadelijk wellicht een partij aan de macht komt en iets te zeggen heeft over het Caribisch deel van het Koninkrijk, terwijl ze daar niets mee hebben. Ik weet niet of u het kunt antwoorden, maar ik wil hem wel aan u stellen. Het geldt niet zozeer voor Curaçao, maar ook voor de andere eilanden. Naarmate de coalitieformatie in Nederland doorgaat, wordt er meer en meer gezegd van, ja, als we dadelijk afspraken nog open hebben staan met Nederland, dan kunnen we wel eens van een koude kermis thuiskomen als de PVV die staatssecretariaat krijgt. Nou gaat u niet over de volgende regering. Maar de angst die er bestaat, we hebben natuurlijk op Curaçao misschien wat minder dan op Aruba, waar ze natuurlijk een langer conflict hebben over die rente. We hebben het hier dat met Enya, ook bij de andere eilanden geldt. Hoe groot is de kans dat een opvolger van u, van een wat rechtsere partij, stopt met alle overleggen en gewoon daadwerkelijk beslissingen neemt die heel nadelig zijn voor de eilanden?
Nou ja, die kans is er natuurlijk. En ik kan ook niet helemaal overzien inderdaad hoe dat eruit komt te zien. Maar het is wel zorgelijk om te zien dat er partijen zijn die inderdaad in hun verkiezingsprogramma's veel minder positief over de relatie met het Caribisch gebied zijn. Dus ik hoop vooral nog in de weken/maanden die mij gegeven zijn, zoveel mogelijk te kunnen regelen samen met de landen, samen met Caribisch Nederland. Omdat ik het heel erg gun aan de mensen die daar wonen. Die wonen bij jullie op de eilanden, dat wij voor hen nog zoveel mogelijk kunnen doen om economie te stimuleren, armoede aan te pakken, landspakketten uit te voeren, hervormingen, enzovoort. Dus ik zal alles eraan doen om dat nog in de komende weken en maanden, en hoe lang het precies gaat duren weet ook helemaal niemand natuurlijk. Althans, misschien de partijen die aan het praten zijn, maar ik in ieder geval niet, om daarin samen te werken. Dan gaan we naar een andere zaak in Nederland. De rechtszaak tegen de verdachte van de moord op Peter R. de Vries. De 9 mannen die worden verdacht van betrokkenheid bij de moord op de misdaadjournalist, die zijn vandaag voor de rechter verschenen, maar ze zwijgen allemaal. Het gaat om de inhoudelijke behandeling van het proces. Die begon vandaag in Amsterdam. Geen enkele verdachte wil ook maar 1 vraag beantwoorden. Het Openbaar Ministerie haalt meerdere verdachten verantwoordelijk voor het medeplegen van de moord op de Vries in juli 2021. Onder hen zijn de vermoedelijke schutter, chauffeur en organisator. En er zijn mensen met roots uit Curaçao bij betrokken. Het gaat om een heel divers gezelschap van verdachten. En degene die van wordt beschuldigd daadwerkelijk de trekker te hebben overgehaald, Delano G., wiens familie uit Aruba komt, zei dat hij zich beroept op zijn zwijgrecht. Hij gaf ook aan dat hij zich tijdens het proces op geen enkele manier zal uitlaten over de moord. Dus hij houdt zijn mond dicht. Dit was Extra Journaal. Ik hoop dat u weer wat heeft opgestoken van het nieuws op Curaçao en de eilanden. En ik hoop dat u ook morgen weer komt kijken. Wij zijn er in ieder geval. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.